Ze ben al klasje neer bij de Hengelsportvereniging Geul. In de Nieuwkeet. Hoi. Goedendag. Dag joh. Hallo. Hoi. Nou, we dachten, we komen eens even kijken. Ja, Bij de Hengelsportvereniging. dat kan. Goedendag. Bas. Met Maurice, Ah, ziet je de beheerder. de beheerder? Ja. Ja, want ik dacht al, wie moest dat noemen? Beheerder. Beheerder. Ja. Ja. Je ziet geen kroegbaas. Nee, beheerder. Hoi. Dus, Oh. ja, Heeft dat iets met ons te maken? Dat nee, het tussenuit gaat? nee, die staan met z'n allen staan ze naar het voorste te kijken. Het seizoen begint weer. Hè. Dus, Vanaf wanneer begint het dan? ja, eigenlijk nu als het een beetje warm begint te weer, dan biedt de version ook. Oké. Dus, Ik we hebben weet- net sinds, die zijn net allemaal naar boete. Die komen elke morgen die om 10 nog koffie drinken. Hè. Dus, Zien dat dan alleen maar vissers of zien dat ook koffiedrinkers? vissers en koffiedrinkers. Zoiets is dit, komt dat heel de water? Nee, dat Oh. niet. Dat niet. Oké. Maar je staat nog doorhangen, dus je wordt vorig jaar is opgehaald. Dat kind gezien, dus eigenlijk die doen eigenlijk een competitie doen die Ja. met feeder, vaste stek en wat hebben ze nog? Trio doen ze en eigenlijk alles wat droed wordt, wordt ook geweegd. En dat komt dan door op de staan wie veel en het roet uitgaat. Op één dag? Nee, dat is op een heel jaar. Hè. Nee, dat is een hele dag toch? Nee, dit niet. Hè. Dat ligt me stug 5000 Ja, kilo. dat is tijd 14 december. De wedstrijd van 14 december. Ja zeker, dat hebben ze daar gevangen. Deze niet als ze dat hebt. Nee, het 5 kilo zoveel. Oh, 5 kilo zoveel. Ja, Ja, ja. In vak A. Ja, dat klopt, dat klopt. Dat wil ik zeggen. En daar hangen ze dan liefste van. Hè, kijk, die gaan straks beginnen. Ik zou maar zeggen, deze wedstrijd vangen ze dat. Komt hier ook hetzelfde te hangen dan Ja. wat ze gevangen hebben. Kijk. Maar dat gaat over 4 wedstrijden, die twee. En dat Je is- ziet wel een visser. Ik heb die vroeger altijd gewust. Kijk, dat is het verschil tussen een beheerder en een visser. Maar weer stond er dan bovenaan? Onnevisser. Ja, ondervisser. Niet Ja, nee, een nee. visser, maar ondervisser. Hij heeft gewonnen, hè. Nee. Kijk, hier zijn er van 7 kilo zoveel, hè. Dat is in dat vak. Maar dat is een ander vak, hè? Ja, vak van 4 man, die het niet gewoog. En die, die maar. Maar doet je nimmer vissen? Nee, ik heb toch geen zin meer in. Oh, ja, dat Ik kan. heb lang genoeg gebeurd. Ik ben al 20 jaar in Friesland geweest, dus ik ben overal. En ik heb 2 keer in Ierland gevist. Wat heb je opgevist? In Ierland heeft En het In Ierland. Ierland? Ja. Oh, Ja. als ik ook zo zie, dan zie ik ook wel ergens in Ierland aan het water zitten met een hengeltje en... Maar ik heb toch geen zin meer. Ik heb het lang genoeg gedaan. Ik ben hier geweest, moest nog een paar doen en bagger zijn we al hier geweest. En hoe lang is dat geleden? Dat is een 84 en geopend in 90, geen kiezer. Als je hierher komt, staat zo'n grote moer, er staat een plaat op. Oké. Ik ben 9 maart 90. Is dat hier geopend, dit geopend hè. Maar dit jaar staat die keer wat daar staat, daar zaten we toen in. En die ijzeren zeg maar wat daar nu staat. Ah. Ja, 84 zijn die beginnen te graven. Hé, maar Maurice, is dat leuk, beheerder zien van Ja, ja. de Nieuwkeet? Ja, zeker. Nee, maar weet je wat is? Nu is het een beetje rustig. Hè. Maar heb ik hier een heel groot terras. Ik heb hier ook 2 weken geleden even nog een prinsuitroeping gehad van Shots and Shave. Dus het is niet alleen... Want ik wou net zeggen, de best van alle gemakken ja, voorzien. ja. Dus het is niet alleen maar visclub wat hij kunt. Het is eigenlijk van alles. Hier komen wandelaars, hier komen fietsers.
Ik heb een verwarmd terras heb ik toch gemaakt. Dat jullie ook... Oh, dat kent ze, Ja. dat is dichtgemaakt. ja, dat Of is... kent ze dat ook openmaken? Ja, dan? in de zomer maak ik dat open. Kijk, maar in de winter heb ik dus... in de winter heb ik lampen ophangen. In de zomer kan ik daar ook de route halen. En dan heb ik toch ook nog terras. Kijk, en nu heb ik eigenlijk iets dat de lui naar boete kunnen kijken. Hè. Dat is toch Ja. een beetje... Ja, en dat zijn de vissers, hè. Die zijn de favoriete mensen eigenlijk in morgen. Hè. En de beste stuurlui die stonden aan wal, hè? Ja, en zo. Die stonden allemaal... Ja. De kieks die er al in te wiezen, zo van, ja, zo moeten ze dat doen. Want in maart begint dus eigenlijk weer de competitie. Dat ze, ja, daar kunnen ze zich voor inschrijven. En dat is eigenlijk het hele jaar door zijn wedstrijden. Voor witvis en dan hebben we nog karpervissers. En die hebben weer een andere... Dus eigenlijk zit het hele jaar vol met zaterdags, zondags, weekenden. Vaker op z'n 48 uur, dan beginnen ze vrijdagavond al. Tot zondagmorgen. Dus dan doen ze ook 's nachts vissen. En dan blijven die een gans weekend heen. Heel weekend blijven ze hier. Zien dat die gasten met die tentjes en zo? Met die tuintjes. Echt ja. hoor? En dan hebben we dus één persoon die gaat dan meestal hier zitten. En dan als er een vis wordt gevangen, een karpervisser. Omdat ze die karpers, meestal zijn dat hele grote vissen, 20, 25 kilo. En die kent ze niet in het lijf net terug. Dus die werden direct, als die gevangen werden, dan gaat de persoon die wordt hier met de waagschaal er naartoe. Gewoon ze wegen en dan wordt er opgeschreven. Kijk, en wie de witvissers, die hebben dus kleinere vissen, die hebben ook hele grote lijfnetten. En die doen dus één keer per dag doen die wegen. Maar je zit geen forel of zo. Nee. Dat hebben ze wel in het verleden gedaan, vooral, maar nee, het is alleen witvis en karpers. Wat is witvis? Ja. Ik ken dat wel van de menukaart en de restaurant. Ze noemen dat platte vis. Peep, wat is dat nog, witvis? Brazen, men zag het al. Oh, brazen. Ja. Oké. Ja. Ze hebben zaterdag, ja, dus eigenlijk 2 weken geleden hebben ze dus de karpers uitgezet. En afgelopen zaterdag hebben ze dus ook een witvis uitgezet. En volgende week komen ze nog een keer voor de witvis uit te zetten. Kijk, Waar komt hij vanaf? ja, van een ja, wie noemen ze dat? Kwekerie? Ja. Hey, en wie bist ik? Bist ik altijd in een horecaman geweest? Nee, Nee? ik heb 34 jaar heb ik bij VDL na elkaar gewerkt. Ach, die ook. Ja. Ja. En ik heb na 34 jaar wordt het gedaan. Dus toen heb ik eigenlijk 5 maanden bij Gemelot gezeten. Maar dat was niet mijn... Ja, en toen kwam dit vrij hier en ja. En ik moet zeggen, dat ik 10 jaar heel moeten doen. Want in de zomer, ja, dat is hier gewoon, ja... Er is heel veel aanwas, dus dat wandelaars, fietsers. Zoveel contact met Ja, lu, ja. leuke preutjes maken. En dan mag ik ze gaan te eten en gaan te drinken. Doe veel te geven in vis in het water. Juist, dat heb ik er goed gezien. Nee, maar dat is echt... en de lui zeggen het ook, van... Het is eigenlijk het schoonste terras van Geul. Eigenlijk van heel Limburg, want ja, er zit in de viever en... Fijn uitzicht. ja. Dus is wat gebeuren, althans, als er af en toe eens een keer een visje uit het water wordt gehaald. Ja. Maar dan moest ik ook die mannetjes stonden in de keuken. In de Dus ze dat keuken. allemaal alleen? Ja. Vorig jaar heb ik een jongste gehad, hij is teruggegaan naar Schwalve te leren voor de kokschool. Ja, en dit jaar moet ik even kijken wie het gaan doen. Ja. Want wat staat er zo al op het menu dan? Is het ingewikkeld? Is Nou, het- het is niet ingewikkeld als je ziet hebt. We hebben snacks, we hebben frieten, we hebben harde broodjes met beleg, zachte broodjes met beleg. We hebben sinds kort over een gehaktbal Joske. Ja, dat is van een frituur uit Eelse. En die komt hier ook wel eens. Ja, en die heeft zo'n lekkere... Die kun je dan vissen of zo? Nee, ik kan altijd met de vrouw een tasje koffie drinken Oké. of met een vriendin. En die heeft dus een Sputnik. Wat is een Sputnik? En een Sputnik is een gehaktbal met umme.
En er komt dus chili saus en zigeuner, ja. En lup hier. Moest af en toe moest ik het... Joske. Ja. Gehaktbal Joske. Voor hebben we hem Maar gehad. hij had Jos zeker of zo? Hij had Ah, Jos. kijk. Dus voor hebben we hem op het menu gezet. En ik moet zeggen, dat gaat... Wie nog niet. Oké, gehaktbal Joske. En dan voor de eigen gemaakte soppen, wat mijn vrouw maakt. Dus Die vrouw kan goed soep maken. ja, die zit op een geul hier op de markt zit die. Oké. En die Even heeft- gaan namen nemen. nee, maar dat hoeft ook niet. Maar die maakt dus elke week, ja, als ze op is, maar dat is bijna elke week de goulashsoep en dat loopt hier goed. We hebben hier een groep zitten, die noemen zich de of de goulashmannen. Ja, nee, maar het is hier heel, die hebben ook een eigen goulash-aap, daar doen ze alles mee communiceren. En ja, die komen hier alleen maar goulashsoep eten.